Hi, ik ben Thomasing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Amerikaanse verkiezingen. En dan niet zozeer de verkiezing zelf, maar meer dat wat daarna zou kunnen gebeuren als Trump wint. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal, abonneer je dan. Ik ga het hebben over Project 2025. Dus project 2025. Je kan dat vergelijken met de Mein Kampf van Hitler, alleen dan nu niet van Trump zelf, maar van 29 mensen dicht bij Trump. En wat hebben ze daar gedaan? Ze hebben in Project 2025 hebben ze aangegeven op welke manier ze eigenlijk een revolutie in Amerika willen veroorzaken, dankzij Trump, want die moet hun daartoe de ruimte geven. En er is al één van die 29 die heeft gezegd, ja, dat kan bloedloos. Als de linksen, als de democraten ons dit laten doen, dan kan het bloedloos. Oftewel, als ze hun kans krijgen, dan komt die revolutie. En als het moet, dan gaan ze daar bloed voor verspillen. Ja, wat gaat dat dan allemaal inhouden? Nou, het gaat inhouden dat vrouwenrechten enorm terug zullen worden gebracht. Het gaat inhouden dat de rechten van buitenlanders enorm worden teruggebracht. De grenzen gaan compleet dicht. De verkiezingen zullen anders gaan worden. Kortom, het is de manier van de Republikeinse Partij, en althans een MAGA-deel daarvan, om ervoor te zorgen dat de democraten nooit meer aan de macht komen. En als dat moet door de democratie volledig te ontmantelen, dan zullen ze dat doen. In dat verhaal, 900 pagina's, ik heb ze ook niet allemaal gelezen. In dat verhaal staat dan ook dat er een straf gaat komen voor mensen die nu het verkeerd hebben gedaan. Mensen die Trump hebben aangepakt, die zullen dan worden aangepakt. De tegenstanders van Trump zullen worden aangepakt. Dat soort zaken staan erin. En ja, aan de ene kant denk je dan, kan je dat wel vergelijken met Mein Kampf? Ja, dat kan je. Het staat erin wat ze allemaal gaan doen. Als ze dat zouden gaan uitvoeren, dan zal eigenlijk, het resultaat hetzelfde kunnen zijn. Dan ga je krijgen wat we hebben gezien een kleine eeuw geleden. Dan ga je buitenlanders in kampen stoppen. Dan ga je van alles en nog wat doen en het zal escaleren. Dus het is echt van belang dat met name Amerikanen begrijpen wat Project 2025 gaat zijn. En dat ze dus niet kiezen voor Trump. En dat is dus eventjes het punt. Het gaat erom, als je voor Trump kiest, dan komt dat er. En niet omdat Trump het wil, maar omdat die mensen eromheen het willen. Trump zelf heeft al gezegd van, ja, ik weet niet wat erin staat. Hij zei ook, ik ben niet helemaal eens met wat ze allemaal zeggen. Maar hij zei net dat hij niet weet wat erin staat. Ja, oké, dat even. En hij weet niet wie het heeft geschreven, maar hij wenst ze veel succes. Dus hij weet niet wat erin staat. Hij weet niet wie het heeft geschreven, maar hij wenst wel succes. Voor hetzelfde geld staat erin dat er een linkse dictatuur moet komen. En hij zegt van, toppie joh. Dus Trump weet wat daarin staat. Niet de hoed en de rand, maar ze zullen wel een striptekening voor hem gemaakt hebben, dat hij het ook een beetje kan begrijpen. Maar hij weet heus wel wat ze allemaal willen doen achter hem. En onder zijn naam. Maar voor Trump is maar één ding belangrijk. Verkozen worden, al die strafrechtszaken van hem kwijtraken en iedere dag kunnen golfen. Dat is wat hij wil en de rest, het zal hem worst zijn. Wat ze met het land doen, het zal hem worst zijn. Als hij maar minder belasting hoeft te betalen, als hij maar het mannetje is, dan vindt hij het helemaal prima. En vooral dat hij kan golfen. Ja, Project 25 gaat dus echt al die criminelen achter Trump, die willen dat. Die zijn daar helemaal voor. En ja, we hebben gezien in 1933 hoe snel je een democratie kan ontmantelen. Project 2025 is de blauwdruk van hoe ze dat in Amerika willen doen. En ik hoop van harte dat het niet gaat gebeuren. Als het gaat gebeuren, dan zal je zien dat de Verenigde Staten in sneltreinvaart zal veranderen. En in het beste geval komt er dan een burgeroorlog waarna de zaak geregeld wordt. In het ergste geval komt daar een dictatuur. En ja, dan heb je China, Rusland en de Verenigde Staten als dictatuur. Ja, dan staat daar een verdeeld Europa staat daar dan tussen. Ja, dan wordt het wel ongelooflijk moeilijk voor Europa om zoiets als democratie te handhaven. Dus ik hoop van harte dat het zover niet komt. Geen goed bericht, geen leuk bericht, maar ja, daarom mag Trump gewoon pertinent die verkiezingen niet winnen. Eigenlijk is het wel gek, want nu heeft de president van Amerika alle zeggenschap. Dus waarom dan Biden niet zegt van,
doe dat met Trump. Ja, dat is dan toch de nette politiek van de Democraten ten opzichte van de Republikeinen. Want de Republikeinen willen dat met project 2025 dus wel gaan doen. En de rechters die daar dus in meegaan, die willen dat van harte ondersteunen. Het is niet iets wat per ongeluk is ontstaan, het is een groot plan. De mensen achter Trump die de zaak voor het zeggen hebben, die hebben dat geregeld, die willen dat zo hebben. En die hopen ook van harte dat het er gaat komen. Ja, en ik denk dat wij in Europa moeten hopen dat het niet zo ver komt, want het zal geen goede zaak voor Europa zijn. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.